De Edda in het wild. Mijn naam is Willem Skooistra en ik neem je mijn 8 video's mee in de wonderenwereld van de Noordse mythologie. Zodat die onder oren beschreven zit in de oude of poëtische Edda. In alle afleveringen lees ik een paar strofen voor uit een gedicht of een paar gedichten en beziek je daarna achtergrond aan, tekst en uitleg, context. In deze vierde wil ik het hebben over de nornen, skiggodin, die het lot van een mens bepalen. Op verschillende plekken in de Edda komen ze voorbij en op het tweede van wil ik je een x-aantal strofen maaien. En de eerste, dat is het gedicht De Profetie van de Scheneres. Er zijn 2 strofen en die klinken zo. Daarbij komen fammen die het gongen zwitten, treien, uit de zeel die onder de stammen stiert. Oert je de ene, verdandi de oren, skuld de tredden, ze kervje in sterven. Ze belangen de wetten, kezen de libbens van mensen naar ben, beskieren haar lot. Het tweede gedicht is het vaste gedicht van Helgi Hundingsbani, het zogenaamde Heldenlied. Het tweede part van de Edda bestaat uit Heldenlieden, waar mensen een voorname rol spelen. In steeds van de goden, zoals in de mythologische lieden. Het vaste gedicht van Helgi Hundingsbani. In iedere tijden wie het dat jennen krieten, heilige wetters uitstoten van Himmenvel, doet Helgi, de edelmoedige, bennewaard uit Brokhild in Bralund. Nachtlui over de hof, doet Nornen kamen, ja, die het lot van de eelman weefden. Zij tjutten hem het meest verneemde leger haat en tochten hem de beste heersker. Ja, vlochten vernietigd de koorden van het lot, maar het borgen te brutsen in Bralund. Ja, rissen de gouden treden ta, maken ze vast in het midden van Manahol. In East en West verburgen ja de ein, het longen der monk wie van de eele vast. Naar het noorden smiet Neri's zuster het triet zijn ta, neffens haar zo het eeuwig houden. De Nornen zijn een mysterieuze wijzen die zowel goede als minnezaken bewerkstelligen kunnen. Ze wijden in de hal onder bij de wattels van Yggdrasil bij de Urdarboane, de boane van oorsprong. De 3 Nornen zijn de Mjerkun hieten Urt, Verdandi en Skuld. Urt betekent oorsprong, begin, en zij is de oudste Norne. Zij staat voor het verliezen. Verdandi is de tweede en zij staat voor het nou, wat hem nou afspeelt, wat hem nou onthoudt. De derde heet Skuld en is correct dat. Schuld, dat wat uiteindelijk aanrekenen wordt. En zij staat voor de toekomst. In de IJslandse boanentekst staat het zo dat Urt en Verdandi kervje in sterven en skuld te treden is. Maar oren worden, ze laten merktekens achter op het weefsel van het bestaan. De dieren die een dien had en nooddocht, bepalen dat wat in skuld in de toekomst gebeuren gaat. In positieve of negatieve zin. Het lot laat dus in zekere zin net vast. Du kist het nou om eens beïnvloeden. Misschien is dat ook wel wat Odin altijd en eeuwig naar op ziek is. Naar de kennis om het nou te verhoren, zodat ook de toekomst schuld verhoren kist.